Er bestaat een mythe van Undines. De wondermooie waternymfen. Ze zijn meestal te vinden in meren en watervallen en hebben prachtige zangstemmen. Wat bijzonder is aan deze nymfen, is dat ze geen ziel hebben. Geen ziel, geen emoties, niets. Om een ziel te krijgen, moeten ze die stelen. Laat me je vertellen over de keer dat ze de mijne stolen. Men zegt dat je gezicht, zeker je ogen, het venster zijn naar je ziel. Ze stolen niet enkel mijn ogen. Ze stolen heel mijn hoofd. Ja, met alles erop en eraan. Weg. Op een zonnige middag op vakantie in Italië was ik aan het zwemmen. Op zoek naar stenen om ze te verzamelen. En toen was ze daar ineens. Een wondermooie vrouw. Met zo'n zachte stem. Ze zag er zo lief uit. En dan plots. Voilà. Weg met mijn gezicht. En dus ook met mijn ziel. Eerst was er paniek. Doktersbezoeken, therapiegesprekken, gebeden. Niemand wist wat te doen met mij. Mijn hoofd was gewoon weg. Zelfs op foto's. Het leven dat ik ooit had, was volledig weg. Iedereen die me kent, blijft steeds positief. Maar voor mij is de hoop al lang vervlogen. Elke dag voelt aan als een sleur. Dag in. Dag uit. Niets. Sinds mijn ziel gestolen is, ben ik gewoon leeg. Mijn dagen zijn gevuld met niets. Ik heb geen honger, geen inspiratie, geen gevoelens. Dag in. Dag uit. Niets. Hoe meer zielen, hoe meer vreugde, toch? Maar hoeveel vreugde kan je hebben zonder ziel? Niet veel, alleszins. Er zijn gelukkig wel enkele voordelen. Mijn doucheroutine is een stuk korter geworden. Haarkammen is ook geen vereiste meer. En nog een derde reden die ik nog niet gevonden heb. Ik vraag me af hoe het nu met haar gaat, die waternymf. Kan ze nu ook nooit beslissen welke outfit ze aan moet? Is ze nu ook geobsedeerd met ijsjes eten? Of chocopotten uitlepelen? Is ze creatief, zoals ik was? Want dat mis ik nog het meest. Ik ben zelf al vergeten hoe ik eruit zie. Soms probeer ik mijn beeld te puzzelen van mijn gestolen gezicht. Maar hoe meer ik probeer, hoe meer ik mezelf valse hoop geef. Telkens als het regent, hoor ik het weer. Het gezang. Telkens als het regent, voel ik het weer. De angst. De schaamte.
De eenzaamheid. Ik voel me zo afgesloten van alles. De hele wereld staat voor me. Maar ik kan er niet aan. Ik raak er niet bij. En dat alles voor een stomme steen van een vakantie. Het is niet eens een mooie. Hij blinkt niet en hij staat schots en scheef. Ben ik daarvoor alles kwijtgeraakt? Dat gaat wel terugkomen. Moet er niet mee inzitten. Niet te veel pieken erover. Het komt wel goed. Misschien is het gewoon beter om het los te laten nu. Het is nu zo. Maar ze weten niet hoe moeilijk dat het is. Om helemaal niets te voelen. Enkel leegte. En soms wordt het me wat te veel. En moet ik weg. En dan plots... Plots hoor je het. Voel je het. Zie je het? En ben je... terug.